Middag sê, jong. Ik zit met een vraag, man. Ik zit met een vraag wat ons makkelijk kan antwoorden, maar toch niet recht kan antwoorden. Kan ik maar gewoon voor jou een vraag vragen? Het jouw leven voort? Het jouw leven voort? Dra jouw leven voort? Nee, ik vraag niet of je die Bijbel leest. Ik vraag niet of je Psalm 119 van vers 1 tot laatste versie ken. Ik vraag niet of je die Bijbelboeken ken. Ik vraag niet of je weet van God en Jezus. En ik vraag het jouw leven voort. Getuig jouw leven van die woord. Getuig jouw leven van Christus. Ik praat niet van ik vertel voor jou van God. Ik vertel voor jou van die opstanding. Ik vertel voor jou, je moet jou bekeren. En al die cons en whatever ook al. Ik vraag, het jouw leven voort. Dat is die vraag wat ik mij elke ochtend vraag. Koos, het jouw leven voort. Kan jij vandaag met jouw leven die woord verkondigen? Kan jij? Of moet je niet je mond opmaken en mensen zeggen, laat hulle kan verstaan, jy dien 'n lewende God. Jy het 'n verhouding met God. Of kan jou leven getuig van die woord in jou? Kan je mij antwoorden? Het is moeilijk, maar kom ons proberen. Ik heb expressie die Bijbel. Die Bijbel is hier. Maar ik heb expressie een versie. Ik heb met opzet niet een versie. Want ik vraag aan mezelf als koos, enige een wat jou zien, kan hulle God zien? Of zien hulle vir koos? Jy jouself hy vraag. Kom ons gaan bed toe met hy vraag. Kom ons val uit, ons gaan na huis toe en ons oordink en ons vra vir die Here. Vra vir die Here homself, man. Here, kom help my met die stukkie, man. Help my dat my lewe kan vorder.